Welcome, this is the energy vibration Lezing voor Sun, Moon en Rising Tweeling mensen. Het is de eerste week van Augustus 2017. De week begint vanaf 31 juli tot en met 6 augustus. Het wordt een zeer positieve week voor jullie. Vanwege dat het is de week van je materialistic dingen. Heel veel geld komt naar jullie toe. Dus whatever de situatie is, je gaat echt zien positieve situatie. Dus dit is best wel goed voor jullie. Als we bekijken whatever de energy vibration van de week is, het is de energy of the fear van pentacles. Dus je probeert balance in je leven om te brengen. En met de sphere of pentacles, dat je probeert balance in je leven om te brengen, krijg je de 9 van pentacles. Dus dit is zeer positief. Dus whatever de situatie is, je moet het realiseren dat met de 4 van pentacles je financial balance zal even in balance komen en geld zal naar je toe komen. En dit is zeer positief. Dus het is de week van die energy van geduld. En de energy van geduld is een aarde energy. De energy van de week is de vuur. Dus jullie zijn luchtmensen. Dus je hebt mee te maken met de aarde element en de vuur energy vibration element. Dus dit is zeer positief. Dit is goed om te weten, omdat dit balance, wat het brengt in je leven, is financial, je materialistic balance, je benardigheid, het komt vlot in bij jou. En dit is zeer positief. Ik heb de 10 of Pentacles, ik heb de As van Pentacles, ik heb zoveel Pentacles hier lijkt. Je nummer is de nummer 4 en de nummer 21 voor deze week. Als we bekijken maandag heb je de 9 van staven. De 9 van staven is een zeer positieve energy. Met de energie van de 9 van staven heb je ook mee te maken met de 10 van cups. Dus whatever de situatie is, de 9 van staven is eigenlijk een situatie waar je bent. Je staat sterk in je schoenen voor whatever de situatie is. En je wordt gesteund door je familie, door dik en dun. Whatever de situatie is. Dus wees daar eerlijk en serious op. Als we gaan dus even verder. We hebben de energy vibration van de keizenaar in. De keizenaar, hij komt op en de keizenaar is stabiel en balanced. En dit is goed omdat positieve energie komt van de keizenaar. Ik kan een situatie, dat is je vader. En je broer, dat is een situatie met je vader en je broer. Of je zus. De energie van de energie van die rammensen, ram. En dat soort van ding. Dus je heeft hier een situatie met je zus of je broer. Als je vader is die energy vibration van een Aries, Leo of een Sagittarius. Je weet dat hier een situatie is dat speelt aan de hand. Als we kijken eens even. Je hebt iemand de nacht van staven. De nacht van staven. Het kan dat sommige mensen gaat goed op zijn werk. Dat je bent ambitie. Je hebt heel veel ambitie. Je krijgt best wel een goede invloed op anders. Dat is zeer positief. En dit is echt een zeer positief dag voor jullie. Dus whatever de situatie is een positief dag. En door je krijgt de energie van de keizenaar. De energie van de keizenaar met een nacht van 1 is goed in je werkgelegenheid. En als je hebt je eigen business. En je krijgt ook een mooie opmerking over wat je doet en dat soort van dingen. Dus je krijgt een beoordeling over je werk en dat. En het wordt zeer positief. Dus weet jij dat. Als we gaan even verder. We hebben confusie. Confusie is beoordelen. Beoordelen krijg je met beoordelen de 7 van staven. Beoordelen de 7 van staven. Dus whatever de situatie is, wees eerlijk en oprecht. En als iemand probeert wat bij jou om te doen, sta en kijk eens goed wat de mensen zitten om te doen. Vanwege doordat je hebt een situatie hier met de energy vibration van de 4 van staven. Je hebt rust nodig ook. Hè?
Want iemand probeert wat van jou om te doen. Zoals je energie, je krachten of wat om weg te halen. Maar het kan niet lukken. Je moet gewoon rust nemen en dan sta je op en dan ga je verder. Als je dat niet doet, dan kan je niet goed zien. Dan is de dingen niet duidelijk voor jou, whatever de situatie is. Dus wees voorzichtig. Je krijgt beoordeling en de beoordeling kan informatie komen naar jou over een diefstal, over iemand dat probeert wat om te doen, over een diefstal. Dus, en let me hierop, vraag voor duidelijkheid wat de situatie, wat speelt uit, omdat daar speelt bepaalde situatie in deze week. En het gebeurt in het midden van de week, dus wees voorzichtig hierop, whatever de situatie is. Als we gaan even verder, we gaan even kijken op donderdag. Donderdag hebben wij geduld, omdat je zit nou in de geduld. Je zoekt innerlijke kracht en geduld. En als je best wel de koningin van de coins, innerlijke kracht en geduld. Als je zit wel de koningin van de coins. Wees voorzichtig met deze persoon, omdat deze persoon is niet goed bezig, oké? Het is een weeskaal. Het is iemand die is een stier of een maag person. Die mens is niet eerlijk, oké? De mens is niet eerlijk, whatever it is. Het is niet eerlijk. En weet je, als de aarde element werkt on the negative energy, wat ze niet snappen is dat het gaat ze echt omgooien, weet je? Dus let me hierop. Als we gaan even verder, we hebben transformatie, dood. Op vrijdag een transformatie, dood en transformatie. En dat is goed, omdat je gaat krijgen kleine cadeaus komen binnen, whatever it is. Heel veel is zoiets als je was op zoek naar iets. Plotseling komt het in je geledenheid, weet je, dat soort van dingen. Dat je gaat even zien dat met de transformatie, whatever dat blok, whatever situatie, dat komt niet. Je krijgt kleine cadeau komt naar je toe, oké? This word zeer positief, whatever it is, je gaat even zien dat kleine cadeau komt naar je toe. En dit is best wel goed, omdat het is een goede situatie dat speelt in je leven. Als je ontmoet iemand die is iemand dat is een vrouw, dat is een stier, maag of een steenbok persoon dat je ontmoet. Je gaat even zien dat deze persoon ga je helpen in bepaalde situatie in je leven. En this is good. Wat is zo fantastisch met je lezen is dat op zaterdag krijg je de energie van de aarde. En dit is nog een aarde element. Dus de elementen en de energy vibration van de harde element mensen komen in je leven. Dit is de energie van de steenbok persoon. Steenboks, die noemt de vibration van de harde energy of de harde. En de universe is deze energie. En een steenbok persoon komt in je leven om zaterdag. Whatever de situatie was. Ze gaat echt, whatever je zit daar aan te werken, ze gaat je best wel helpen daarmee. Oké? Dat is de energie van je eigen energy vibration. Dus whatever je zit daar aan te werken, je gaat even zien dat deze persoon, de energie van de world is het einde van de situatie, maar ook is de energie van de steenbok persoon. Dat ze gaat je helpen met whatever situatie dat gebeurt. En je krijgt ook nogmaals de energie van de world. Dus dit is zeer positief. Dit is zeer goed. Whatever de situatie is. Je moet realiseren dat op zaterdag kom je tegen iemand of iemand is al in je leven. En dat persoon die heeft de energie van een steenbok persoon ga je echt steunen in je leven. En het maakt niet uit als je bent een man of een vrouw. Die energie van de steenbok persoon, ze gaat je echt steunen in je leven. Oké? Als we gaan even verder, we hebben de laatste en final zondag, hebben wij de Nacht van Cups. De Nacht van Cups is altijd de energie van
Iemand tussen de leeftijd van 18 en 35. Dus op zondag heb je mee te maken. Ik kan echt een connectie met u en deze persoon. Of deze persoon kan via iemand anders een connectie via iemand anders met de Empress. En de Empress is de energy vibration van de energie van de aarde, de moeder van de aarde. En dit is en ken ook twee mensen van een different nationaliteit en verschillende cultuur. En deze persoon samen met jou en deze nacht van cups is goed, omdat diegene neemt wat, ze gaat je helpen. Alles wat je benodigdheid, ze gaan je helpen om dit in je leven om te brengen. Dus deze vrouw is zeer belangrijk. En is heel veel, ik zie hier wat speelt in deze week, is dat heel veel mensen met die energy vibration van de aarde, want je hebt de maag, je hebt de stier, je hebt de steenbok mensen, die komen binnen om jullie om te helpen. Dus dit is zeer positief. En deze energy is die moederlijke gevoel. En het is ook, dat deze energy is ook voor sommige mensen die, je kent iemand van een andere cultuur. En er is iemand dat komt tussen jullie. Oké? En dat is de nacht van cups. Dus ik krijg dat voor de mannen, let me hierop, omdat deze man misschien komt tussen jij en deze vrouw. Oké? Of voor sommige mensen, het is dat je kent een vrouw van een andere nationality en deze kind is best wel een goede kind. Dat is zoiets als de man steunt de kind. Het is niet van hem, maar hij steunt de kind. Dus er is zoveel informatie en zoveel goede dingen komen op voor jullie in deze week. Een verandering in de wind. Verandering in de wind. Dat betekent dat verandering komt in je leven. En dat klopt wel, want je hebt dood. Dus verandering komt in je leven. Maar dit is goed verandering. Whatever de verandering is dat je materialistic, je benodigdheid, whatever. Kijk, alles wat je wil komt naar je toe. Dus dit is heel goed voor jullie tweelingmensen. En de laatste kaart wat je hebt is de voor is meiden. De voor is meiden. En dit is zeer positief. Voor jullie mensen die gaat even hardlopen, in de bus lopen, dat soort van dingen. Daar kan je connect met deze dame, kleine meiden. En ze gaat je helpen om je winsten en droom uit te komen. Dus ga even lekker lopen. Je weet, als je lekker lopen, je kent alles. En je laat je gedachten uit en dat soort van dingen. En je gaat het zien dat je krijgt hulp van de universe. En ik ga het even zeggen, dames en heren. Niet vergeten, je nummers zijn 4 en 21. Het wordt een zeer positief week. Ik wens jullie alle succes. En ik ga het even zeggen namens tot volgende week.